ik dacht mezelf ook aan, ik wil graag mijn ankel zijn voetsporen volgen. En die uncle is Chester Williams. Yes. Jullie Curry Cup wil ik winnen. En graag op die Boland Sundays. Yes. Wil ik graag spelen op die kampioenschap buiten. En 7-3. Dus en als je nou vat rugby 80 minuten en die gebouw my huis te bou. Wat is die tafste? Een gebouwwerk. Ietsie wat jy moet hoof aan jou bio skryf is. Ek is 'n Jelse wing, kies my, ek is reg vir URC rugby. Oeh, 80 minuten is te min. Dis wat die Rakkers kan bring. Ah wee. Rakkers, welcome back to your number one rugby podcast. It's episode 149, and you know Behind the Ruck is supported by SuperSport Bet, the one and only SuperSport Bet. So get your skin in the game. It is showtime. It's time to give it to me. And also, we're sitting in our Macron. We're feeling good. We're looking good. Okay? But while we're looking good, you know who I am. I'm your former Springbok, Juan de Jong in the house. And next to me is the one and only. Hello Hey. Rakkers, welcome back to another episode of the page over here. What a week, buddy. What Yo. a episode. Just truly exciting. Exciting times, yeah. I mean, 150 is looking at us in the eyes. Okay, it's around the corner. Huh? A week from now, we're celebrating 150 episodes, Yes. and I think a month or maybe more than a month, we're celebrating 3 years of Behind the Ruck. But before, Okay, gaat klein dat? goedjes, Bluetooth, Klein? okay. But just if I reflect quickly before we get with everything, thank you for all the Argentinian people that sent and commented on the Appreciation. episode and sent love to South Africa. Just very cool moment as a show partner 100%, yeah. to connect with the other countries' people and see the appreciation. Breaking out of South Africa, a little bit Hey, global. Okay? okay. The amigos. we got a lot Vamos! of- vamos! But talk about celebrations, congratulations, graduation early this week. Well done. We said about what? First time. 7 years. Well done, partner, man. Thank over you. that, yeah, Thank getting you, over that buddy. first hurdle. I mean, one step at a time. We don't need to rush. I think the proudest thing, partner, about graduating, and it's only a certificate, Rakkers. It's Yeah, nothing no, baby big. steps, yeah. It's I didn't quit. That's the thing. Ek het nie weer gestop and said, no, I'm going to finish it in 2 years' time. So No. I went to go write. I remember that last exam I wrote it and I was like, I wasn't confident. Told mama afterwards, I studied the wrong things. Okay. But luckily, common sense took me through. Yeah. But yeah, No, it's thank you, powerful, thank man. you, thank you, boy. And I'm chasing you. I'm behind you with that certificate. Obviously, with that strength and conditioning stuff, but I'm getting there. I like it. No, Okay. it's lekker, yeah. It was lekker. And Rakkers, it's not just about the talking about the two of us in a show. What are we expecting? Episode 149. We have, I want to call it, a sensational rugby player with us this week. A story that is really impactful, a story that is important. He scored 20 tries in this past SA Cup season for the Sanlamboland Cavaliers. Okay, he scored 7 tries in one match versus the Eastern Province in this past season. He is family to the late Chester Williams, a hero of South African rugby. But in his own right, he's making his own strides and he's paving his own way to professional rugby and to his dream. We have Xavier Mitchell as our guest on this episode, partner, okay? And after Xavier, we goes into the results from this past weekend. Top 8 is cut and klaar, okay? Quarterfinals komt are sorted. And then the upcoming finals for this upcoming Saturday. It's Investic Champions Cup final, okay? Range Rover. Range Rover, as my party says, okay? We talk about that. There's Challenge also Cup. the Challenge Cup final. We talk about that. The implications if Ulster might win that final. Lot to talk about. Sit back, get your seatbelt. And for our lucky winner of the Burger King. Yes! Tegan Maree, well done. Congratulations. 1,000 vouchers, mag je vol oorzies toe. I hope you're eating Burger King while watching this episode. Congratulations. And guys, again, this week, go check out social media out. We're giving away another 1,000 rand in Burger King voucher, but it's on our social media, not on the episode. So go to our social media and see how you can enter. Another video. Another video. movie. Another movie, okay? Our official partners to Behind the Ruck Burger King. Thank Yeah, you. no, 100%. Yeah. And then also our love chains, okay? Studio time, so we're going to have special questions, especially for Xavier. Super excited. Huh? Het was als een cover protocol Ja, gecover. man. We said welcome. We I've mentioned checked in. you've checked in. If I I check- actually didn't check in with you, but
I'm good. I'm Okay, good. thank Yeah, you. lekker weekend in Arniston for me as well. Celebrated obviously a yeah, father-in-law 70th, but also on the same date it was grandfather's birthday as well. 99. Shit, 99. goodness. Huh? Gene is goed. Amper daar. Geen is goed. Gene is goed. Well, let's talk about geen is goed. Let's get to the big man. Huh? Guys, again, the upcoming interview we will be conducting it CC. in Afrikaans. CC button is there. Click it, then you get the English subtitles, please. So again, CC button, you'll see it up on the screen. Click it, English subtitles will pop up, but it's going to be a brilliant conversation. Ja, kom ons gaan Parel toe. Boland Stadium toe. Hey? Abraham, meer springbokke as As politiemanne. Let's get there. Up next, Xavier Mitchell. Rakkers, nou verwelkom ons 'n man. Julle wil dit nie glo nie, but you must. 7-3 in een wedstryd, okay? Hy het recently 50 wedstryde vir die Sanlam Boland Cavaliers gespeel. Dit is 'n man wat se storie so belangrik is. FNB se slogan is From Grassroots to Greatness. Come on. Ons man in ons stoel wat ons nou gaan verwelkom, is die definisie van grassroots to greatness. Van club rugby tot professionele rugby. En dit stop nog nie dan. Vandag gaan ons hom leer ken. Vandag verwelkom ons Rakkers, episode 149 se gas, Xavier Mitchell! I like that. Stap sommer die mic om. Lekker sien, ja. Want toe jy praat, toe sien ek die man begin het te flex 'n bietjie. Van Minjam. Xavier, gaan dit saam met jou? Ja, Johan gaat goed met mij. Dankie Instas voor die gelegenheid. Rudy en Johan, omdat die samen met elkaar zit. Ik waardeer het. Yes, is dit 'n agterlijnspeler of 'n loose foto? Huh? Pai- Hy sit dings vol. In kommentaar sê ek altyd, hy's groot en hy's gebalanseerde renner en hy step so goed in. En toe hulle nou opkom by die trappe en ek groet hom, toe besef ek maar ek kyk in die bors vas. Okay, Rakkers, jy stryd in die bors in met die oë. So hy's verskriklik groot. Hy is fisiek, ja. Ja, Rudy is zo zeggen. Als ik in die public loop ook, vraag die mensen me, jij, het zei je flank of het zei je losvoerspeler? Ik zei nee, ik zei center in een vliel. Ek like dit man. Balance life, ja. Ja. Eindiglik, hoe gaan dit saam met jou? Obviously, ek dink julle is nou op 'n bietjie van 'n breek nou na die SA Cup. Obviously, hardlik met die verlore teen Griquas en Kimberley. Wat is die volgende paar weke vir julle? Is julle af nou? Ja, Johan, ons is nou voor 2 weken af. Zo, de lichaam is een beetje zeer. Is dit 80 minute is te min? Hy speel 80 minute, volgens. Ja, zo, ons gaan nou focussen op die Currie Cup, wat nou komt. Maar verder gaat het nou, na die 2 weken break, gaat het op een klein pre-season. Oké, 2 weke. 2 weken, ja. Is dit alles wat coach sê? Ja. Coach always drille 'n bietjie. Ja. En dan was dit nou eens 'n week, obviously, na die tyd. 20-3, een seisoen. Hoe trots is jy persoonlik? Ons sal later 'n bietjie oor Boland praat, maar Xavier Mitchell en hoe goed jy in die SA beker wat nou tans obviously die finaal wat opkom Saterdag, maar hoe goed voel jy oor wat jy kon bereik het in die seisoen? Ja, Rudy, 20-3. Ik kan ik zeggen, dat is van, ik doe het niet van mij niet. So, ik is als spanman. Ja. So, ik doe het voor het team. So, om 20-3 te drukken is maar bonus voor mij. Ik wil... Ons moet praat van die 7-3 ook, hè? 7-3 ook. Dis 'n rekord. En in SA Cup. Ek weet ek sê dis vir die span en alles en Rakkers, dit is nie waar die sou gaan om teen te gaan nie. Maar ek dink ons as rugby spelers sometimes sê ons vat nie in wat ons bereik nie. Ons gee nie onsself hy pleintjie nie. Ons acknowledge altyd ons achievements nie. Want ek dink en ek kan dit nou makliker sê wanneer ek is klaar. Maar ek dink as in die oomblik is voel dit so dalk gaan mense dink ek is arrogant. Dalk gaan mense dink ek dink te veel van myself. Maar ek dink ek wil dit vir jou sê en jou vir dit dalk op te vat, maar ek dink 20-3 in 'n reeks. Ja. Is hy net vir enige ou bedoel nie. Ek dink dit is 'n spesiale talent wat dit kan bereik meneer. So jy moet goed voel. Yes. En jy moet daai borskas moet uitwys op aan die wax, okay? Ja, Rudy, soos ik voorheen gesê het, ik lijk vir myself krediet. So, ik is maar daar om die liefde voor die sport te doen. So, soos ek al sê het, as ek 20-3 vir die seisoen druk, as 'n bonus, self met die 7-3, Ja. as ek self
en ik trots op mij. Yes. Maar zoals ik gesê het aan die vorige interview, het ik gesê, was bij DGB, bij Spanpraat, toe het Sydney, Tobias. Yes, give it to me, mister, give it to me. Dus hij zal altijd komen voor ons beginnen praten, zal mij altijd geven 3 mineyards, als hij mij 3 swatters, hij zal me altijd zeggen, zij scoort 3 per dag. Of zal me 2 geven, zij scoort 2 per dag. Zo die dag heeft hij mij 4 gegeven. Hij heeft me gezegd, vandaag zoek ik 4 drieën. Toen ik gegaan en ik nog een noot gevat. Ik lijkt ze ik ga vandaag 3 drieën, 4 drieën drukken. Zo, als ik dag kom en ik druk 4 drieën of 3 drieën, als een bonus. Ja. Maar toen ik hem geweest, ik kan meer dan Net 4 drieën drukken. Maar niet limit. Is dat ook? Oké. Toen ik kan meer dan 4 drieën en ja, dat is dat. So nadat die hattrick gescoord, dink jy self 4 en na 4 toe dink jy okay, ons gaan na 6 toe. Ja. Wees is dit 7. Dus ik wees in het 7, ja. So sê ek het so 'n bietjie van die hele SA Cup gevolg en obviously ek volg julle 'n paar jaar nou die season ook. Especially jou game in persoon. Ons is baie jou work rate het baie verbeter. En dit kan jy gesien het die afgelope tyd. Is dit iets wat jy aan gewerk het? Ek bedoel in die Wye Channel op die wing op die 13 moet jy 'n bietjie work rate hê om jouself geleenthede te skep. Dis hoekom jy 20-3 gedruk het die season. Hoe het jy gesien die seisoen en waar het jy gewerk die seisoen? Ja, zo want soos ons afdags en woensdags. So dan zal ik altijd aan veld toe gaan saam Jelson Bok zal altijd aan mijn workons werk. Zekere dagen zal Coach Avis van mij zeggen, Xavier, zijn een beetje aan werk. Ik zal mijn video's die zal mij zeggen, werk hier aan, zal beter doen hier. So elke woensdag ga ik uit en doe ik mijn workons waar ik aan lig. So ja. Baie extras ingesit. Dat is bij je. Sure. En wat was je goed wat je gefocust het, wat je wou verbeteren voor die SA-beker? Op defense vooral. Dus ik heb baie gefocust op defense, zelfs op hoebollen. Dat ik gaan samen met Jelson Bok. Dus ik zal nou en dan zitten samen Coach Saal. Hij zal mij wijzen, Xavier, zij moet dat doen, Xavier moet dat doen. Zal hij ook zelf video's die. Dan zal ik uitgaan woensdags, dan zal ik om mijn eigen gaat werken. Dus alleen, of ik zal misschien iemand zoeken om me te helpen. Zo dan werk ik daar. Dat was brilliant, ja. Hard work in silence. Let success make the noise. Je kan het zien. Dus waarom moet hij is vroeg waarom moet hij kies langs mij? En voel je nou wat ons na die seizoen zit? Die werk waar je ingezet het voor die tijd? Hoe hard je gewerkt hebt in die seizoen? Die woensdag wat je extra gegaan hebt? Dat het in Engels, that it paid off? Ja, Rudy, dat hoe kan ik zeggen, die workouts wat ik ga doen, ik kan zien dat het werkt. So, ik doe niet van niet. Dus Coach Saal zal altijd zeggen, wat ze inzet, zal ze altijd uitkrijgen. So, ik heb bij effort ingezet. So, ik zie dat zelf met mijn hoebollen, ik heb bij was ik goed in hoebollen niet, maar toen ik geoefend in hoebollen, daar had ik, dus verleden zaterdag had ik 2 afskoppen gewin. Die klein goedjies, Yes. wat op een van die dagen een belangrijke impact maakt. Ja, zo, hè? En voor jou, toen je gekomen die eerste keer was 2023, denk ik, met Coach Franzel die eerste keer. Je hebt nou in een transition period gegaan met Coach Franzel eerst en toen begin. Kom Avis was nou in soos 2 verschillende environments. Voor jou, wat was het die afgelopen paar jaar geweest, 3 jaar geweest, jouw groei persoonlijk, maar ook wat je gezien hebt in die Boland Stadium? Ja, Johan, dat het mij bij laat groeien. Dus voor een persoon zelf, zoals Coach Franzel zal eerst, zoals ik voor hem ken, zal hij altijd eerst voor jouzelf leren kennen, voor je als een player. Maar toen Coach Avis kwam, Coach Avis heeft altijd mij gebekt. Hij heeft me gezegd, hij ziet een talent in mij. So hij zal altijd mij krediet geven. Dan zal ik afvanuit of het wat. Dat is nice. En dit moet zeker goed voelen. Dat de africhter in jou gloeit. Yes. Krijg je het die beste uit Xavier Mitchell uit? Doe het echt, Rudy. Huh? Doe het echt. Voor die URC-coaches wat nou inschakelen. Hey, nee, wacht. Hey. Kijk jullie in jullie blauwe ogen daar bij de huis, oké? Ik heb donkerbruin ogen. Kom eens gloeien in die jong talent, oké? Wat ontmoet Meer blek in jullie, ons blijven blek. Zava, je praat van klein goedjes wij veranderen het, work ons wij veranderen het. Peter zit met dat 7-jarige meisiekindje bij de huis, nee? Ik wil weten, die dag toen je nog die 7-3 drukt in open. Vat me een beetje die dag. Het was iets speciaals geëet die ochtend.
Is daar ietsie wat jy gedoen het, wat ek kan vat en dat kan my Gultjie ook 3 of 4 goals score by die hockey die week? Wat staan uit van die dag? Of was dit net 'n normal dag in Xavier Mitchell se lewe? Rudy is dus na elke game voor zat speel. Zoals ik al zei, ons bij DGB bij elkaar gekomen. Zo Itoza en alles. Nou net voor die dag heb ik besloten, alright, ik ga die een vol bord kost eten. Oké. So ik ga een klein beetje eten. Toen ik, ja, vanavond af, na DGB, toen gaan we naar Vial toe. Toen kan je zeggen, iets op me gekomen. Toen ik gedacht aan Colonel Hendricks. Verstaan? En vanavond heeft hij mij altijd gezegd, hij heeft maar gezegd, zeg maar, hoe steek Jam? Zeg maar, hoe steek is? Slaan ze links en rechts pas. Yes. So, ik heb meer om gedacht, in die white was warm-up en al die goed. Ik heb net zo een hoendervlees gekregen. En vanavond heb ik net gedaan wat ik moet doen. Dat is Kono, impact met hom. Ik bedoel, Kono is nog steeds hier so in die studio, sy foto's hier so. Maar je kan sê Kono het baie gelos met die tydperk wat die lede saam gewees het. Ek bedoel, hy het dieselfde, hy het ook maar 13 gespeel en toe speel hy mos nou vleuel op die regtervleuel. Het jy baie geleer van hom? So, ja, ik kan zeggen, ik heb baie geleerd bij hem. Zoals, hij zou me altijd ook vat. Hij zei maar, Xavier, kom, ons tu paas gauw of ons tu skop gauw. So, hij zou me aan zijn vlerk vat. Zoals ik kan zeggen, ik heb baie geleerd bij Kono. Kono, Yes. impact. En 'n ou soos Connie wat dit gemaak het uit die Wellington het 'n ou soos dit jou laat glo dat die hoogtes wat hy bereik het in sy loopbaan en waar Connie gespeel het en die mense wat hy geraak het dat dit moontlik is vir iemand soos jy. Ja, Rudy, ja, hij heeft mij baie laat geloven. Ik kon het doen. En ik heb die talent om het te doen. So, waar hij aan mij gepraat heeft, dat hij mij gemotiveerd heeft, heeft het me nog baie betekend. So, ik is baie dankbaar daarvoor. En ik zal nou aan werk, wat hij gezegd heeft. En ook die ander ouens wat nou obviously Samuel gespeel het, Dylan Martel en Mahoney hulle en Magic Man hulle wat hier vanaf kom toe jy die eerste jaar begin het by die Cavaliers. Toe jy nou 10 hulle gespeel het en net om te sien wat Dylan Martel gaan en wat hulle doen vandag, is dit baie inspirerend in so 'n konteks? Ja, Dylan vooral, ja, hij heeft mij baie geïnspireerd wat ik kan doen. Soos, hij zei altijd voor een wedstrijd samen met de boodschapstation, maar zei, ik geloof in jou, zij kan nog baie hoogtes bereiken. Hij zei maar altijd, zei, moet niet opbouwen wat je doet niet. So, hij heeft me baie geïnspireerd wat ik kan doen. So, voor de oude wat ik is, so, ik kan ook nog meer doen. Ja, wat is nou 28? Ik is nog 28, ja. Oké, nog iets. Hulle sê larig is nog styf. Dis nog jong kragters. Dis nog verskriklik Voel jong. nog aan die goedjies. En toe ons nou 10 Dylan hulle speel in die semifinaal, is daar ekstra motivering gewees. Nie net dat die back three van Boland af was nie, maar die feit dat jy weet 'n ou soos Dylan gaan nou na die bulle toe. En dit is dalk 'n geleentheid en 'n platform vir julle en vir jou om te wys dit is wat ek is in 'n groot wedstryd. Ja, Rudy, dus, ja, kijk, ja, voor die wedstrijd zal ik maar zeggen, zij wees hier geleentheid nou om ten Dylan maar te spelen. Zo, wijs wie zij is, zij weer met zo. En voor afgelopen zaterdag heb ik nog niet hoe ik kan hem gespeeld. Ik heb nou ook 14 gespeeld. Wat ik kan zeggen is bijna lekker om ten Dylan te spelen. Het motiveert mij bijna. So, next time, ik hoop als ik weer in hulle speel. As 'n smile, ek like it. Ja, dis jy Dylan maar bulle, né? Yes. So die Stormers het die bulle 7 keer gewen. Okay. Die bulle het 7 keer die jaar verloor. Okay. Hy het 7-3 gedruk. Yes. Can you feel me? Wat? In the lucky number 7. Waar toe gaan ons? Huh? Waar toe is ons op Dylan pad? maar op die regter en hy op die linker. Huh? Kan dit 'n opsie wees? Ek like it. Nee, hy bly by die huis, hy bly by die huis. Akkies. Ja, en dan julle is nou die Currie-beker nou as ons kyk het na laas jaar, wat is dit, Boland Sundays gewees, hoe die mense uitgekom het, sien ons uit vir die volgende paar weke, obviously pre-season eerste, maar om verder te gaan. Obviously is al beter gedoen het ons in die SA Cup, maar die jaar in die Currie-beker, waar sien ons obviously die community wat ons wil uplift en inspire, maar ook wat ons wil achieve as ons die bulle en die Stormers en naam aan speel. Hoe sien ons die volgende paar weke? Ja,
Johan, ons wil graag de eerste 3 of 4 home games willen winnen. Om zelf te zeggen, ons wil graag die oude boetie. Zoals Coach Davis altijd zei, willen winnen. So, ik zal, hoe kan ik zeggen, ik wil graag jullie Currie Cup wil ik winnen. En graag op die Boland Sundays wil ik graag spelen voor die gemeenschap buiten. 100% ja. En 7-3. Ja, dat is fantastisch hè. En zij weer, je is bij je zacht gesproken, je is bij je intiem. Maar ik geloof dat binnen en achter die Boland beetje is een heartbeat wat schrik voor niks. Wat is die droom? Wat is Xavier Mitchell zijn endgoal? Waar, zonder om te worry die mensen wat kijk, ons kijken aan elkaar, wat zal je love om te bereiken? Wat is die droom wat je drijft? Rudy, mijn focus is nog eigenlijk redelijk gedaan. So, mijn focus is meestal op Boland. Okay. Om die Currie Cup te winnen. Daar is nog buiten mijn beheer. Daar los ik voor mijn agent. Yes. Maar voor nu eerst focus ik eerst op Boland in die Currie Cup. En je goed wou die trots is in je game. Wat denk je, gaan Xavier Mitchell laat uitstaan van andere spelers als coaches moet gaan kijken, zeg maar als wat September maand, hulle moet begin contractering doen. Wat kan jy vir my sê? Sê my ek is 'n stranger, I've never seen you play before. Wat maak jou as jy die hond is? Dis jy hond. Praat saam. Rudy, ik kan zeggen mijn work rate, de goed wat ik doe van die bal af, met bal in hand. So, ja, dat is waar je kan kijken. Harde werk. Yes. Die basics. De basics, Dus ja. die basics kry jy in die span in. Ja, definitief. Partner en Xavier en Rakkes, julle wat kyk, ek gaan 'n bietjie vleis eet op wat Zava gesê het. Okay. Ek gaan so 'n bietjie meat eet. Ek dink ek het nou al 5 of 6 of 7 van jou games gecommentate. En ek dink wat jy fantasties doen is, jy het laas jaar 3 gedruk waar jy geen spasie gehad, jy sit op die linkervoet, 'n grabber, 5 of 6 meter van die doellyn uit. Reg? Jy het die tyd gehad om die defender te kom en instinctively, ek dink dit is een van jou sterkpunte. Instinctief, jy het ability om jou manne te klop, om spasie te vind. Swerve. So swerve, you know. Ek dink dis 'n ander skill, jou tweede een, is jy verloor die spoed as jy aftrappie. Yes. So you keep on running at the same pace while stepping. So dat is absoluut fantastisch. En ek dink ietsie wat jy moet hoof aan jou bio skryf is, ek is 'n Jelse wing, kies my, ek is reg vir jou as serie. Because your size is your strength. Yeah. You attract 2 players to defend you. You got the ability with pace, you got the ability with your feet, and you got size. Triple threat wing. Yes. So die bio, okay, Rakkes, I've added a bit of meat to his strengths. Daar gaat ons. Ja, Xavier, laat ons gou 'n bietjie kom en ons vat hom 'n bietjie terug na jou background. Waar het ons groot geraak het? Hoe het ons gekom tot waar ons vandag is as Boland Cavaliers, Sanlam Boland Cavaliers, rugby speler. Waar het jy groot geraak? Na daai chapter. Oké, Johan, ik heb groot geraakt in de Pere Oos. Klein groot geraakt in Amstelhof. Okay. So, ik was op Klein Nederburg. Ik heb first team gespeeld. En na school, toen ik spelen bij Pere Rangers. Ik heb mijn schoolmaat, Mark Andries, heeft daar gejoined. Okay. So, na die was een jaar, ja. Na die jaren, toen ga ik naar familieclub toe, Albions. Toen ik daar gespeeld. In die Perel, Albions. Yes, in de Perel. Toen ik daar gespeeld, toen coach Etel Ontong met één keer een contact. Hij zei mij, Xavier, hier is een opportunity voor Boland en Toenag. Toen ik hem zei, yes coach, ik is bereid om mijn loopbaan verder te alright, ik ga te gaan. Toen hij mij naar een club voorgesteld, hij zei, is Newtown, Bombelas. Hey joh. Yes. Ik heb daar gespeeld 1 game en na dat toen gaan speel ik voor Boland en Toenag voor een jaar. Toen word ik 21. Na Boland en Toenag toen ik weer jaar ben toe gaan. Ik ga weer verder aan spelen. Toen op een vrijdag, toen ga ik en Mark Andries, mijn Sinterpaar, toen ga ik hier naar vrijdag game toe aan Roses. Als het gaat kijken game, toen ik ga besluit, kom ons gaat join voor Roses. Samen besluit. Ja, toen het is gaan join voor Roses. Toen ik gespeeld heb bij Roses en na dat toen speel ik, toen was top 8, Saldana.
Yes, dat is de... Ja, eerste tournament, ja, toch gespeeld daar. Ik heb nog fullback gespeeld. Nog een positie. Ja, fullback gespeeld. Zo, toen coach Frans aan me gezien had. En voor coach Frans aan me contact had, toen ik bij Nissan gewerkt. Toen, ja, bij Nissan gewerkt, toen coach Frans aan me contact, toen hij gezegd van mij, is opportunity voor contract. Ik heb voor ik nog die besluit te gaan maken, toen ik eerst met mij hier contact had gezegd. Oké. Ja, ik ga nog die chapter in, oké, ga me follow. Toen ik mij gezegd, is opportunity voor mij, voor mijn loopbaan. Maar ik zit nog een aantal kanten, is op werk, is opportunity voor mijn loopbaan, zo wat me nou maakt. Zij zei voor mij, volg je gut feeling. Alright, ik heb gezegd, oké, mijn gut feeling is 50-50. Zo, ik kan gaan. Ja, die zomaar, ik weet niet wat die gaat gebeuren. Ja, en toen ik maar besluit, toen kon Safik maar toen. Yes, legend, hè? Die agent. Toen kwam hij aan en hij contact mij. En ik zei van hoe mijn situatie is. Hij kwam toen aan bij mijn werk. Hij praat met mijn manager, Taan, zijn naam. Toen dat gepraat en hij heeft die go gegeven. Ik kan verder gaan met mijn sport. Zo, daar had ik hier opportunity gekregen om mijn loopbaan verder te vatten tot vandaag toe waar ik nou is. Zo, het het klaargemaakt of het net je op bereik gegeven om te gaan kijken wat ze kan doen bij je raakt. Bij die werk. Yes, toevallig, ja. Is het? Ja. Jo, toen wat is je gedaan? Het je karren verkoop? Was je salesperson? Nee, ik was een driver. Was je driver geweest? Jo! En was het bij die Nissan en Pero? Yes, toevallig, ja. Maar hij rijdt. Alright, oké. Maar voor dat, Rudy en Tuan, heb ik gewerkt samen met opa van school af. Op je gebouw. Ik heb gewerkt daar voor een hele paar jaren. Toen heb ik besloten, ja, dat is haar werk. Is het? Ja. Je moet zijn zak. Toen heb ik samen met opa gepraat. Ik heb hem gezegd, en dat is nog Chester Williams' pa. Ja. Ik heb samen gepraat. Ik heb hem gezegd, opa, kan ik hier sports en rugby gaan doen in het goed team? Maar hij zei nee, het is een week vergeeld. Ja. Maar ik en hij, en mijn ma, Intia, Chester pa, het samen gebleven met 6 keer. Zo, mijn ma heeft gewerkt. Dat is niet mijn opa wat gewerkt. Zo, ik heb die keuze gehad, ik moet samen gewerkt. Ik heb gewerkt samen met hem. Toen hij gehoord, ik heb een contract bij coach Frans gekregen. Dus hij heeft mij, go, Is het? gaan. Toen zei ik hem, ik dacht me ook, ik wil graag mijn enkel zijn voetsporen volgen. Ik dacht, vertel, hoe wil ik doen, wat wil ik doen? Toen zei hij, ja, go. Zo hij die go heeft gegeven, go. En daarvan heb ik er gevat tot nu toe. Sure. Ja, zie, het is unbelievable om het te horen. 2 werken gaat voor die dromen werkelijkheid geworden het. En die uncle is Chester Williams. Yes. Zo eigenlijk, jouw ma en Chester was broer Broer en zuster. Broer en zuster. Yes. Wauw. En wat je geleerd hebt bij om Chester, wat was dat? Rudy, zoals ik al gezegd, ik en Uncle Chester nog bij een contact geweest. Zo, hij was bij je bizar, zoals ik al staan. Hij heeft bij IWK gecoacht. Zo, hij was hier redelijk in contact. Niet als hij naar mijn opa toe kon visiten en zo. Maar ik zo kon gelijk het, dat hij me kon zien hoe het ik nou speel, ja. Maar ja, wat ik kan zeggen is, als ik kom van Uncle, als hij niet een paar boots aan mij nee, dan had hij niet getwijfeld. Ja, tegen Guy. Ja. Ja, dat is special. En jouw opa nou eigenlijk, wat denk je, wat jij nou die afgelopen tijd achieved hebt? Toen, ik en hij is eigenlijk dezelfde persoon. Zo, als like ze, hoe kan ik zeggen, sociaal visie. Like ze, hoe zelf praat. Ja. En al die goed, maar wat ik nou doe, kan ik zien, nee, hij is bij gelukkig. Bij trots. Bij trots, yes. Zo. Zo is hij me altijd vragen na de game. Dus die naweek ook, hij vraagt me, wat het anders gaan? Wat jullie gemaakt? Wat zij gemaakt? Ja. Oh, zo straightforward. Ja, ik kon straightforward. Ja, dat is Ja, alles. het is een incredible story. So rugby hardloop deur jou bloed. Yes. Rugby is in jou van 'n kind af. Yes, van mijn ma's kant en mijn pa's kant. Mijn pa heeft van WP Liga gespeeld. Oké. Wat is naaks is, nou, hij is haker. Dat is saai. Dat maakt geen sin. Ja. Weet die link, ik kan een slot ook En bestellen. mijn opa heeft het 8e man in fullback gespeeld. Oké.
En op die gebouwe, wat het ons geleer op die gebouwe? Ek weet jy het gesê dis taaf, maar wat het jy geleer terwyl jy gewerk het vir oupa of saam met oupa op die gebouwe? En hoe lang was dit? Ja. Rudy, wat ik kan zeggen is, ik heb bij geleerd. Ik heb zelfs maar nou praktisch of wat. Ik vat maar nou dagen, pauze maar nou ja, via meekie, maar ik breek het weer af. Maar ik heb me geweest, opa, kijk, ik kan bouwen. En daarna had ik gezegd, oké, hij vat me naar de site toe, hij zei mij, is het troffel? Bouw me gewoon daar meekie. En dan had ik gebouwd, ik was van school af, toen ik 15 jaar, tot 2019 heb ik gewerkt voor hem. Yes, jy is goeie 4 jaar. Yes. Unbelievable. En het was huis klaargemaak? Is daar huis bij voorbij kunnen rijden? Experience, Ik heb dat is daar huis mijn gebouwd. Yes, ik kan het zo zeggen. Kan je zo Ja, zeggen? ik kan het zo zeggen. Joe. Dus mijn pa had ook voor hem gewerkt. Zo, hij heeft me bijna aan zijn hand gevat. Om te zeggen, zo doen ze het en hoe ze het doen. En waarom ze het doen. Zo, ik heb bijna nood gevat. En sorry pa, ik wil dit vroeger het was gepraat van die harde werk wat het gevat het om jou sukses hierdie seisoen te gee. 2023 gekwalifiseer vir die Karibeker as 'n span. Is daai harde werk dalk ietsie wat jy nou nie besef het daai tyd nie, maar wat by oupa geleer het van 2015 tot 2019 wat dit vat om hard te werk. Yes, definitief, Rudy. En as jy nou vat rugby 80 minute en die gebou om 'n huis te bou, wat is die taafste? Gebouwwerk. Gebouwwerk. In die zon. Ja, hij is zo met dat bloed erooi. alles. Toen hij is komt, er was zacht brand van die zon. Ja, rechtgesier van die dagen mix, alles. Alles daai. En Ja. dis obviously moes 'n youngster, so jy moes al die vuil werkies Yes, doen vir die yes, groter definitief, mense. yes. En was drywer gewees en gebou, was er iets anders wat jy gedoen het? Nee, dat is al wat ik gedaan heb. En voor ik bij Nissan gewerkt heb, heb ik ook bij Talisman gewerkt, ook als drijver. Maar ook aan die bouwgedrijf. Zoals skiffels en alle type gebouwgoed. Ben ik gewoon delivered bij je site en al die. Yes, so jy is die definisie en ek het weet ek in my introduksie gesê van letterlik van grassroots, jy het eers 'n werk gehad, jy moes eers klub rugby speel. Yes. En nou by die Cavaliers. En hoe belangrik is klub rugby vir jou? Die feit dat dit was die starting point vir waar jy nou sit. Ja, Rudy, club rugby is baie belangrijk voor mij. Zoals ik zei, ik heb daar gekomen. Was het even dat is, had ik niet nog gewist waar ik was. Waar ik was. Zo, ik kan krediet geven voor de club rugby. Van zelfs Roses Ja. zal ik krediet geven. Al het met paai bij opgemaakt. En vir die manne wat tans nou haar speel, sê maar ons het ouens wat in die Parel of in Heidelberg of in Pakkelsdorp wat kyk, wat klub rugby speel, wat dalk nie voel die droom is moontlik nie. Is daar ietsie wat jy vir hulle kan sê wat vir jou gewerk het vir byvoorbeeld? Ja, voor die club rugby, maar naar buiten. Het voel, ze gaat het maken. Maar hou aan, hou harder werk. Doen wat ze doen. Zo, daar is mensen daar buiten wat je raak zien. Het lijkt me niet zo, nie, maar dat is. En vir die jong mense buite, especially ons wat in die Parel groot geraak het, Yes. by Nederberg se skool, so skoolleertjies en goed soos dit. Daai wat 'n boodskap is, dieselfde boodskap wat jy vir hulle sal gee as vir die klapmanne of is dit 'n different type of approach? Johan, ik zal zeggen, als je jelle, zoals voor mij is het, hou aan hard werk. Als er niemand voor jou niet. Al gaat doen ze goed op je eigen. Die jaren slaap je. Zo, gaan uit en ga doen niet je ding. Is so belangrik wat jy sê Parry en wat jy sê van die Here wat jy slaap en gaan doen en jou ding. Want ons wil eers hê iemand 'n opportunity gee en dan wil ons hard werk. En ek sien dit nou my eie lewe ook. I must first work hard and then the opportunity comes en dan is ek reg. Dan word jy gesien. Dan word jy gesien. So ek dink is 'n belangrike punt en is nie net in die rugby wêreld nie, dit is dalk holistically oor almal se lewe. Iemand wat dalk sit in 'n kantoor en hy wil die supervising job hê, maar hy wil eers die job hê voor hy die grafting gaan doen. So such a good lesson for us to take in normal general life. En 'n mens kan aanleer seker dat jy toe jy nou by die gebou gewerk het, was jou fokus om die beste te wees daar of het jy nog gedink aan yes, ek wil soontoe of ek wil soontoe of Ja, Johan, ik heb baie gedink. Ik wil mijn enkel zijn voetsporen volgen. Ja. Zo, ik heb gewerkt op je gebouw. Maar zondags en zaterdags
Zaterdag heb ik gespeeld voor die club. Maar zondags sta ik op. Ga traffic zomaar. Of ga jam zomaar. Dit om te zeggen, ik kon het doen. En ik ga het doen. En vandaag kan ik net zeggen, ja, dank je, Jada. Waar ik nou is. Vir die geleentheid. Yes. Maar dis net die begin. So begin ek is convinced. Nee, ek is convinced there's bigger things for you. Yes. Regtig. En toe jy jonger was, na wie het jy weer opgekyk? Om eerlijk te wezen, Rudy, ik weet niet kwaad is nou in. Eerstens, wat Zander wel is. Yes. Ik geef alle krediet voor hem. Ik heb bij opgekeken. Nou. Lengte, center, vleuel Ja. gespeeld. Relate. Maar na dat heb ik Sunnyball Williams. Yes, oké. Ik kan zien dat daar die muscles vanaf komen. Die goedjes en die tattoos. Maar Zander wel is. Dan de wil is. En is daar ietsie wat vir jou uitgestaan het van hom? Ja, baie de goed wat hij doen op die veld. Dus laatst heb ik hem ontmoet voor de eerste keer. Yes. Face to face. Hij heeft mij baie geleerd. Hij zei mij, ik kon baie leren. Hij heeft mij touwwijs gemaakt. Dus hij zei mij, nooit een kopzakje. Hij heeft mij touwwijs gemaakt, hoe die leven, finansies, altijd. En van mij af heb ik zijn man 3 gedrukt. Is Ja, dit? is Ja. Het is baie special. Ik bedoel, je altijd komt van die Perela, hij heeft ook groot geraakt, je hebt groot geraakt daar. En ik bedoel, op social media, die week heb ik ook gezien, hij heeft een goede message gelost en nog wel dan gezien op hij 7 tries in Yes. de 50th match, wat eindelijk special is, ja. Yes. So, was het een lekker gevoel? Die feit dat jou hero growing up, jy het kon hom ontmoet. En tweedens, dat hy op hulle show so mooi gepraat het oor jou prestatie. Ja, Rudy, eerst wil ik zeggen van Safik Maton, baie dank dat hij van mij voorgesteld heeft om. Ik en Safik het bij Vida Café gezet. Nou zei Safik van mij, wat het hij maakt? Hij in de lane kon je in. Nou zeg ik, ja, moet mij zo zeggen. Maar toen ik gedacht, ik weet, ik ga een rugby speler geweest, maar toen ik wat Zander wel eens zien, dacht ik, wauw. Oh, Is is hij het maar reëel nou? geweest? Ja, is Oh, hij is- maar nou? Is hij maar nou? Ik dacht, weet je, is hij maar nou? Zeg ik, ja, ik kon niet praten. Ik weet niet wat, ja, ik weet niet wat te zeggen. Nie. Toen ik hem zien, zeg ik, wauw. Met er moet wakker worden om te zien. Toe raak die palmpies bietjie nat en Ja, so. ja, definitief. En as sê my, jy het nie 'n vraag vir my dag gevra nie, want jy was nervous en dit was, is dalk ietsie wat jy vir hom sal wou vra? Whether dit in jou loopbaan is, met jou rugby, met waar jy dalk, is dat dalk 'n vraag wat jy daar weggestap het by gesê het, jessie, Xavier, ek moes nou daai ding gevra het vir Jan de Villiers, want ek die geleentheid gehad. Want hij heeft ook baie goed achieve. Ik bedoel, hij is springbokkaptein geweest. Hij heeft deur beserings gegaan wat 'n jaar en 'n half uit gewees het. Ik bedoel, Ja, Rudy Johan. Ja. Daar was een vraag, ja, wat ik wil gevraagd is hoe hij het gemaakt, wat hij gaat doen om haar die achievement te krijgen. Maar ongelukkig heb ik nog niet die vragen gevraagd. Palm was te nat Ja, geweest. was te nat, ik weet niet wat. Poepertjie was... Knop in die mag. So, ja. En die ander ene ook, het gepraat van Sunnyball Williams. Kijk, Shafiq het mos nou vir jou georganiseerd vir Jan de Villiers. Kan ons Sunnyball van reël? Oké, dus gaat het. Maar vir Sunnyball Williams wat oorsee sit in Australië of in Nieu-Seeland en as jy nou kyk waarmee hy besig is, dit was boxing, is rugby, waarvoor hy opstaan, hy staan vir iets en sulke tipe goed. Is daar vraag wat jy dalk vir hom wil vra? Ja, Johan, dus ik zal altijd op social media, niet op social media, op Instagram gaan, zal ik altijd van follow, ik zal altijd kijken zijn video's, wat hij doen, hoe hij jam, wat hij eet, en alles eigenlijk goed zo. Ik heb niet nou een vraag om te vragen wat ik zal jou voor ontmoeten. Ja, nie brilliant. Ons moet kyk maak werk. Nou nie op FaceTime of so nie, ons wil face to face die goed te sien. Hè? Nee, Parry, dit is amazing om te sien hoe, en jy kan sien hy praat met absolute liefde van sy heroes en dan weer opkyk. En ek kan nou vir jou sê, daar is kinders in die Wellington en die Parel wat so na jou kyk. Wat dalk vir jou 'n vraagie wil vra, sê weer hoe jy dit gemaak Ja, tot by die Boland. So het is 'n weird cycle hoe die dinge werk, Parry. En is very inspirational ook. Kyk, ek is heidaglik met die hoofafrigter van Boland onder 21. Maar as jy nou kyk na ouens wat in die stoel gesit het, Dylan Maart, storie, pottelering tot waar hy vandag is, soos dit vertel om Haas ook hier gehad wat polisieman gewees het, jou storie van gebou ook is baie inspirerend want jy kan toepas waarmee ek besig is. Want ek bedoel daar's 50 spelers daar buite
wat diezelfde story dalk het, of een beetje erger story het, maar wat het ook wil maken over die Boland Cavaliers en even tot Springbokke ook vandaag. Wat baie inspirerend is, ja. Yes. Just as In beautiful. 2026, Karibeker reeks. Ons is in. Ons Vat hem is vat. aan. Vat. Julle het SBD uitgeskop. Ons gaan die Ja. Oké. Wauw, Arend- ja, ja, dat is iets wat groeit. Bij Arend, ons trek nog zwaar daar in die Hessequa, in die Garden Ja. area. Wat is het doel voor die Karibeker persoonlijk? Je hoeft glad iets over die span te zien. Nie. Is het net om beseringsvrij te wees of wil je jou rugby nog een vlakje opvat? Wil je die pre-season gebruiken als een stepping stone, een foundation om je rugby nog te verbeteren? Goede, ja. Voor die Karika Beker wat ik graag om vind. Ik wil graag wijzen wie Xavier Mitchell is. Zoals ik gezegd het voorheen, zoals Coach Davis gezegd het, we graag ook boete winnen. Zo, voor mij wil die Karika beseringsvrij. Dank je voor dit. Zoals wat ik al zei is, ik wil, ja. Zeg het me op chat, meneer. Zeg het niet kamer. Ons is hier om te luisteren. Ja, ik wil graag naar next level toe gaan ook zelf. Dus ik wil mezelf meet met de URC spannen. Maar voor nu eerst wil ik eens focus. Mijn focus is op Kali Cup in het Boland. Hij gaat hij woord in zijn mond zetten. Groen en goud. Hij wil één dag in die groen en goud trui spelen. Toen zei oom. Zo man, ik los mijn van mijn agent. Ja. Ik focus in nou redelijk wapens. Ja. Als het komt, dank je. En het is possible. Als je kijkt naar wat Rassie gedaan heeft een paar jaar terug, is hij kapspeler, Sampie Soegiers, wat hij ook uitgehaald heeft. Ik bedoel, waar is die kaps en hij type goeders. So, je hoeft niet altijd URC te spelen om te achieve wat je wil achieve. Maar ik bedoel, enige Zuid-Afrikaner uit Zuid-Afrika wil zeker hij groen en goud dragen, especially met wat Warmnes bezig is. En especially die feit is in zijn bloedlijn, partner. Yes. Is absoluut in zijn bloedlijn. So dat is definitief in je bereik. Maar ik kan zien, je wil het te zien. So ons gaan een seatbelt. Hij heeft een mooi seatbelt aan hem raken. Seatbelts aan. Prachtige seatbelt. Maar Zaba, ons is amper op je einde, maar nog niet daar niet. Oké? En die segment is created by Bright Rock. That's made just for you. Okay? It's the Love Change Studio moment in question. En mijne, ik wil je vrouwen landing the job. Wat ons het klaar over gepraat. Ik wou je vrouw tying the knot, want ik weet, je was nou onlangs verloofd. Zowel dan. Maar ons gaan niet moeilijkheid krijgen bij vrouwkie niet. Ik ga mijn question to Biggie change. En ik ga dalk in die moeilijkheid komen na die episode. But for now, we do it. It's about buying your first home. And buying your home. He's a bouwer. Vertel mij, hoe zal Xavier Mitchell se droomhuis lyk eendag as jy jou perfekte huis en geld is nie 'n probleem nie. Hoe sal jy jou huis bou, meneer? Wat sal in 'n huis wees? En waar ook je venues ook Waar is belangrijk. die venue? Wat sal in die huis wees? Hoe sal jy die kombuis? Langs Pieter de Praat Vries saam huis, met langs my. Cesar's huis. waar- Praat saam met my. Definitief langs is het huis. Cielo, compleet Cielo is huis. Ja, ik was daar geweest een paar tijden. Ja, ik kijk bij op naar mijn onkel. Alle teken hij niet in contact bij geweest. Maar ik volg zijn voetsporen en wat hij doen, wat hij gedaan heeft. Hoeveel slaapkamers, hoeveel kombuizen, hoeveel wat, hoeveel trippelstory, Ja, trippelstories. Net genoeg voor mijn gezin. Nee, die gaan ook vir die gesin. Hoeveel is die gezin? 6 kinders. So 3 slaapkamerhuis. Yes. Thema. 3 badkamers. Yes. Thema. Braai areaatjie, praat saam met my. Moet wees. Moet wees. Definitief. Okay. Zwembadjie. Zwembadjie moet wees. Ja, lovely. Moet wees. En wat is jou favorite gedeelte toe jy huise gebou het? Wat is die kombuis, is die slaapkamer, is die stairs? Wat was je favorite part? Het was meestal die zitkamer en die open plan kombuis. Okay. En als je nou in je huis instapt en het is nou afdagje, oké, wat doen ons? Lees bij bank, living room, wat is jouw favorite afdeling? Living room, is het in die bed, slaap je? Is het in die kombuis, kostman? Ja, mijn favorite is op die bank liggen, movie te kijken met afda. Of ik zal nou en dan zal ik misschien ons game opzetten en kijk waar ik aan kan verbeteren. Here we go, guys. That segment was made just for you by Bright Rock, okay? The Love Change Studio moment hier behind the rack. Zava, dankie.
Baie dankie vir die chat. Ek weet jy was baie nervous vir die tyd. Yes, jy was Ons baie is net so nervous. nervous. Net in 50 episode met my hartjie klop op. Dus ek sê man nog van te veel woorde nie. So Ja. ek praat nog baie en ek is baie binne getrokke. So Safik sê altyd sê kom uit jou comfortable uit. Ja. Vis jouself, maar ek is by die huis ook so. Ek, Ja. Is dat Ja, ek is nog 'n man van baie woorde nie. Maar van ons kant af, ons appreciate it. Op die einde van die dag, yes, dis miskien nie wie is jy, baie mense hou nie daarvan nie. Baie rugby spelers hou nie daarvan nie. Maar ek bedoel, dit is 'n groter prentjie. As vir die mense daar buite wat jy kan inspireer, as vir die klubspelers daar buite is, vir die skole, die kindertjies. En dis die impak wat jy wil los. So baie dankie dat jy die storie kon vertel het. Dalk is daar 'n paar 5 mense daar buite wat eendag hier in die stoel gaan sit as 'n springbok wat gaan sê, onthou julle episode 149 because of Xavier Mitchell. That's why I'm here. En dis waarvoor ons sê. So ons appreciate die tyd. Alhoewel dit sometimes moeilik is, maar baie dankie en alle sterkte vir jou vir die Boland Cavaliers Currie Cup wat afkom. Hopelik kan ons net van beter en streng tot streng gaan en na semifinaal kom en hopelik in die finaal en hom wen ook. Ja, so and Ruckus, don't go anywhere, guys. Up next, we got the final that's coming up in Bilbao, the Investi Champions Cup, and also the results from the past weekend. So see you guys shortly. Ooh, dat was nou lekker. Boland, Pale to Ruckus. Okay, it's that time. It's time to like, share, and subscribe. So Ruckus, please, if you find any value into this episode to you or any emotion, doesn't matter, okay? And if you're even watching on Facebook as well, go to YouTube, follow on Facebook and subscribe on YouTube. We really appreciate it, okay? Because that will help us getting, not the big dogs, okay? Guys like Dan Carter, Sonny Bill Williams, Rassie Erasmus, okay? Do your part so we can do our part. Fantastic. There we go. And the seatbelt is off. He's inviting all the big guests to the show. But nothing wrong with that. Ruckus, we're going to go straight into it. It was the last round of the Vodacom URC this past weekend. And on Friday night, it was Munster that beat Lions partner 24-17 in a highly contested match. But my Bulls, I said by 20, they've done it, okay? 45-19 over Benetton Treviso. The Sharkies over Zebre, 54-19. And then Cardiff taking an unexpected victory over the beloved DHL Stormers, 20-16. And that is the South African team's results from this past weekend, Paddy. Yeah. How did we feel? What did we see? Yo, how did we feel when we started on that Friday night? I mean, the Stormers as well. I didn't see that one coming. I mean, Cardiff at home, there's a reason they obviously sitting at top 8. There's a reason they're in the quarterfinals as well. But I mean, I didn't feel like we were putting them under pressure, but well done to them. They played some fantastic rugby, scored fantastic tries. Look, and before we get to the Stormers and we talk a little bit about that performance, the emotion of the coaching staff of Cardiff, obviously we all know Welsh rugby is not as its strongest as it's been in the past. So you could see what it meant for that team them, qualifying for the top 8 in Champions Cup rugby. So a lot of credit goes to Cardiff in the performance that they put up. That one particular try they scored in the left corner with the left winger, I thought that was outstanding. Special, and it's planning. Because they're sweeping, obviously playing a pot of 9 on the left-hand side, but the way the forward are stacking together and going into that sweep on the blind-hand side was special. And then the pace of the winger, the dive. Photo finish, in the corner. It was a Jerris Nicholas, I think so. the winger back in the day. He used to dive spectacular. Oh, I see. Yeah, I was like, whoa, I love that. I've seen that before, but look, a lot of credit to Cardiff Rugby. I've been critical in some games that they played against SA teams of them, but I thought in this one, you have to give them a lot of credit. They showed a lot of grit, a lot of fight. Obviously against a team that we didn't want them to play that particular way. Yes. And funny enough, when we get to the fixtures of the quarterfinals, Cardiff versus Stormers at the DHL Stadium. Rematch. Yeah, rematch. Back to back. Daar het hulle pak wat. Okay, but let's talk about 5-4 and 4-5. The Sharkies and the Bulls, wat nou pak sla uitdeel. Tuinhekkies word oopgemaak vir Zebre and the boys. Look, Barry, if you ask me this in December, where would the Bulls end at the end of the URC? After 7 losses. After 7 losses. I just wanted, and I still believed we could make top 8, right? But we finished 4th place on 59 points. 1 point off the DHL Stormers. Hey, why must you say it? Okay. I think that Ruckus is a really compliment to the coaching staff, Coach Akkies, the players, and how they fought to get themselves into the situation, hosting a quarterfinal. I mean, to turn that around, 7...
the first couple of months or weeks, it looked like they were playing Challenge Cup next season. But to get, a home quarter final is special. And this is great to see what Akis has done. We've seen it a couple of episodes ago with Ackerman, Johan Ackerman coming onto our show, speaking about the Bulls culture and environment. But it's well done to those Bulls players. Guys like Willie LaRue, senior campaigners, and well done to Willie as well. 400 games, Yo. damn it. Jaiva. Het alles gezien nou. Huh? Sure. And some of the other boys as well, even the Sharkies. Great to see what JP has done as well. Dead rubber, they've got nothing to win, nothing to lose from those two games. But to give guys opportunities like Moyo the fly-off, and also Siaya, the 18-year-old. It's incredible to see he's building as well, because, we want our future good, especially for 2031, 2034 World Cup. Look, and that is, I thought Willie has had a few really good games the past few weeks. And his invaluable experience, the ability for him to mix it in between fly-off and fullback. He still has the touches. He still has the vision. There's still a place for Willie LaRue part in our game. Oudman die koud nie. Oudman nog nie koud nie. Yes, Roy Wenkie. Roy Wenkie, 37-year-old, still playing really good rugby. Jandre Rudolph, again, outstanding. Wow. He's had a tremendous season. Which is, we'll get there when it comes to Springboks as well, because he throws his name into that pot about the Jasper Wiesers, the Ivan Roos's, the Augustus, and the Cameron Anakom. Yes, no, Kemi is back, and Kemi for me is the standout. And the credit goes to Jandre for having an excellent season, but Kemi is still the main man, the main peanut. En hy het nummer 8 pakkie, okay? He's getting back from his hamstring injury surgery, so really good. Lions Munster. Thoughts on that game? Battle of the Red as well. The Lions were still into that game, and it's always going to be a tough one. Thomond Park or whatever it is. To go there and losing by, what was it, 24-17. Yes, when the Bulls won, it was a dead rubber for them because they can't get the home quarterfinals because the top 4 is already set. But to get themselves onto that top 6 was fantastic to see. They're building. The last 2 games hasn't been great. They've done fantastic work back at home. It's going to be a tough outing when it comes to the fixtures as well, but outstanding to see how a couple of these Lions players pick up their hands. Look, I thought they let it one slip partner, the Lions. The Munster had so many injuries, disruption, Crowley getting injured in the warm-up. They're having so many changes throughout their team. They had it right there up for grabs and they could have won that match. Really, I think they'll be frustrated with the result of that game. But still proud of them, man. To get top 8, beautiful, eh? Because, if you look at the past couple of seasons, it hasn't been that great in terms of, Challenge Cup, but now it's Investing Champions Cup. But credit must go to the coaching staff, Jacques Fourie, some of the other boys. Is it Ivan? Head coach Van Roy? Ivan Van Roy. But great to see how they're building there at the Lions at Ellis Park. No, and the Ruckers, obviously, that was the results of this past weekend. If we look at the quarter-final fixtures, not this weekend, in 2 weeks' time, we got Glasgow up against Connacht. We got the Lions traveling to Leinster. We got Cardiff coming down to Cape Town. And I think the Stormers are going to eat them. Hulle papies natmaak, okay? And then we obviously got Bulls hosting Munster. Okay, so that is the upcoming fixtures for the quarterfinals of the Vodacom URC next weekend. But this upcoming weekend, it's the finals. It's the final countdown. Investing Champions Cup. We've been waiting for this for a very long time. Looking at the fixtures for this weekend coming is EPCR final, Montpellier versus Ulster Friday at 9 o'clock. And then also on Saturday, 3:45, Investing Champions Cup final, Leinster versus Bordeaux. It's the big one. It's a massive one, partner. Let's start with the Investing Champions Cup because that's the important one. That's the big one, right? If we look at Leinster, it's been a few finals, semi-finals last year against Northampton Saints. They lost at home. This year they play a particularly different brand, but it's winning rugby. It's effective. It gets them results. You have Bordeaux, who's fighting also still in the top 14, but in the Investing Champions Cup, they've been excellent. They've been dominant. Top tier. Captain back, Maxime Luca, after a long injury layoff. Jelly Bear. Got all of these names. Bentam Yafuna. But they're playing in Spain, in Bilbao. Something different. Neutral territory. Which is obviously very special to the Investing Champions Cup. That the final is always in a different place. Special. Both are fighting for something special. If you look at Bordeaux, they want to go back to back, like the Springboks, okay? But also like Leinster's a desperate team. Leinster is fighting for that 5th star.
They've got stars inside their squad. They've been building nicely as well now. They've obviously got the quarterfinals with the URC as well. But it's going to be massive. If you look at last year's final with Toulouse and Bordeaux, the impact of that game, that's why Investec Champions Cup is so big, obviously in Europe, yeah. We're still learning how things are going, but it's going to be massive. It's going to be upfront with the physicality, that Irish pack of the island and in France going head to head. You got that physicality and a bit of zoe in there. Stars everywhere. Ricky Oni getting his opportunity and see what he can do against stars, especially like Louis Beliberi and Zalibert. Yes, and look, obviously, I think you can clearly see that for a team like Leinster, winning the Investec Champions Cup is more important than the URC. They've been, a lot of the coaching staff been criticized in the past for falling short when it comes to the Investec Champions Cup. So the importance of this match, it's also the legacy of some of these Irish players. How many European trophies they've got in their bag, how many trophies they've won. And lost as well, because they lost 2022, 2023, 2024, 3 finals in a row. And I won part of it last year. So a desperate team. And I'm actually going to pick them in this final. I'm going to go with Leinster in the final. Is to it? beat... Following Contepomi last week? No, I think, look, and people don't like it maybe, that once attractive brand of rugby. Yeah. But I think Coach Jacques' defense and the manner that he shuts down teams is effective rugby. And when it comes to final, the defensive pressure that Leinster can apply to Bordeaux can be effective. Last year, if you look at the Northampton Bordeaux final, Gelibert had a lot of time. They could play the way, they could keep the game offloading. But I think Leinster will hunt them and keep them on the back foot and force them into a kicking game. They're going to be smarter this season coming around. I mean, Jacques we know what capabilities he has when it comes to coaching as well. But I'm going to go on the other side. I think Bordeaux is going to be way too strong for this one. It's going to be a tough game, but I think like a 15-pointer for Bordeaux. That's how strong I feel about what Bordeaux is currently cooking up. They've got stars everywhere. If you look at number 9, it's French International. 10 is French. The whole backline is French International. Damien Pinot is there, Louis Beliberi. Even the fullback that's coming from New Zealand as well, I think the Pacific Islander, he's fantastic form as well. I haven't seen a lot when it comes to, obviously Ireland been struggling in the Six Nations. You can see what they've done, winning now and then in Leinster in the URC. So the build-up for me is a bit iffy. And Fari, I'm gonna take you on there. You say Ireland struggling in the Six Nations, but France, if it wasn't for that kick, they would have won the Six Nations. Yeah, close call, but at the end of the day, it's still it was still a battle for them. They lost against easy teams, so it's a little bit inconsistent for me. I feel like Bordeaux is so strong. They know exactly what happened last year, the importance of it. So they're going to come to this game a little bit more experienced. Yes, they're the favorites in this game, but Leinster hasn't trickled me yet, and especially a couple of those Irish players, and we debate about it. I mean, Gibson Park, up and down with his form. James Lowe haven't showed a lot this past season. Ricky Ioane, year 1. Yes, he's scored a couple of tries, but is it convincing yet? For me, Bordeaux leans too much of power for me. Okay, no, and that is where I might differ with you. If you look at you watch top 14 games, Bordeaux hasn't been what they were last year. They're lying 6 in the top 14, which is completely different to last year. They were top of the log going into this match. Yes, they've been fantastic, and I'm just going to go with Leinster because it's not the French pack that Bordeaux has. Yeah. They've got the backline of France, but they don't have the pack of France. It's all with Toulouse. And I think that is where the game might be won and lost this week. Yeah. The Leinster suffocating Bordeaux into playing boring rugby. That is my call for this upcoming final. Tough calls we're making, eh? So we're I fighting a little bit here. We'll see, obviously, next week, Thursday, what's going to happen. But Rakas, Behind the Rack is supported by SuperSport Bet. It's time to get your skin in the game as soon as possible. And then also, we've got so much stuff. 1,000 Rands Burger King vouchers coming your way. We're giving you some flowers with our Love Change moments, our Love Change studio, okay? And we always, Drip is coming soon, okay? Check that out as well, yeah. And Rakas, I also want to say all the best for the 2 teams competing in the SA Cup. Yes. The Airlink Pumas, Suzuki Griquas in the final of the SA Cup. All the best, guys. And we'll hopefully get to talk about that next week in our episode 150. But for tonight... Come on, we'll see you in the comment sections, but we'll see you next Thursday, 6 p.m. Guys, I'm Juan de Jong. I'm Rudy Page. And the Rack is clear. Bye-bye. Au revoir.